Het is man die 13 januari, de dag dat. Lekker uit eten gaan, nergens zo duur is als in Nederland. De strijd tussen EVT en Doeksen verhuddert. En wij in Bient praten over de nieuwe ijstijd. Ja, goeien en welkom bij Bient. Mijn reidse stap ik aanst waarom in de tijd naar het eten stieren op een petroleumstel. En dan krijg je van die heerlijk zefte, haast snodderige tritsjevlees. Heerlijk. En hij maakt het hier echt nog van uw kleer. En we hebben het door 2014, want 2014 is het jaar van de volksverhaal. En daarom vertellen wij de hele week het verhaal van Adam de Hutrieder. Wat jou Adam uit Friesland verschillend zeggen aan de start is zijn karakteristieke lange onderbroek. Dan weer de rest kansleers een tweede of een derde prijs. Hij kwam met de woorden trouwens dat het weer een voel mansje. Ja, we beginnen met de dioxine-kwestie in Haas. Want vanmiddag is bekend worden dat in de hinne-aai van fjouwer hobbyboeren in Haas te volle dioxine zit. Dat blijkt uit onderzoek van de gemeente Haas en de GGD. Het onderzoek bevestigt de uitkomsten van een eerder onderzoek. Dat dien waard in opdracht van de politieke partij Frisse Wind. En de Frisse Wind die leidt nog een verbond met de afgelopen, maar nevens de GGD is die link nog lang net zeker. Frans Duim is milieuarts van de GGD en hij is hier. Welkom. Goedenavond. Duim met Issa, ik ben hier vlak bij Haas en ik eet wel eens aaien van een hobbyboer. Ja. Hoe gevaarlijk is dat dan voor mij? Dat is niet echt gevaarlijk. Het is zo dat er in eieren van hobbyboeren met weinig kippen, daar vindt geen controle op plaats. Dus we weten niet precies wat er bij wie in zit. Het is alleen zo dat nu naar boven komt dat overal in Nederland die eieren meer dioxine kunnen bevatten dan we eigenlijk zouden willen. En dat is op zich niet een probleem van die eieren alleen, maar dat is een probleem omdat er in allerlei voedingsmiddelen ook al dioxine zit. Voordat we het te ingewikkeld maar uitzien, Ja. er is onderzoek die in Haas. Daar Ja. blijkt dus dat er 3 tot 4 keer te volle dioxine in die aaien zit als dat maai. Ja. Hoe kan dat dan? Die dioxine komen waarschijnlijk uit de bodem. Hoewel veel mensen denken dat het misschien wel van de afvalverbrander komt. Op dit moment hoe komt het in de bodem, normaal sprutsen? Het kan in de bodem komen doordat er allerlei verbrandingsresten op die bodem terechtkomen en vervolgens door de bodem geroerd worden. Dus bijvoorbeeld de resten van een houtvuur, of een houtkachel, vroeger van de kolenkachels, waar de as gebruikt werd op de groentetuin. Ik dacht, het wordt naar de ping. Restcentrale, daar wordt voorbij, toch? Ja, nee, tuurlijk. Dat is ook een logische gedachte. Dus we hebben natuurlijk daarover nagedacht en gekeken of we aan de gegevens konden zien of er een verband met die centrale is. Maar die centrale die zou een ander soort beeld geven dan wat we nu zien. Wat zou dat jou maken? Nou, dan verwacht je bijvoorbeeld bij de verschillende adressen dezelfde soorten dioxine. En er zitten nu grote verschillen tussen de verschillende plekken waar die dioxine gevonden zijn. Dus je sluit dat uit? Nee, we sluiten het niet uit. We gaan ermee door. We gaan kijken of we op die plekken waar die dioxine nu gemeten zijn, de grond schoner kunnen maken of de eieren dan ook minder dioxine gaan bevatten. En als dat zo is, dan hebben we een aanwijzing dat het uit die bodem kwam. En als dat niet zo is, dan gaan we opnieuw denken over wat is de bron dan wel. Ja, want je heb ik op oren plakken. Is er onderzoek die naar aaien, Maastricht wordt onhelle joet. En dan blijkt dus dat eigenlijk in Maastricht dezelfde weren zitten als in Haas. Ja. Hoe kan dat? Nou, dat zou dus kunnen komen doordat er veel mensen die een aantal van dit soort kippen in de tuin hebben lopen, dat die op een plek wonen die al heel lang bewoond is en waar de bodem toch vrij veel dioxine bevat. Of ze nou hier wonen of daar of ergens anders in de wereld, dat maakt dan niet zoveel verschil. Waarom we er als GGD nu ook ons extra zorgen over maken, dat is omdat we weten dat die hoeveelheid dioxine die er dus al lang is, die is misschien wel aan het dalen. Maar we gaan er nu vanuit dat dioxine eigenlijk schadelijker zijn dan altijd gedacht is. Ja, want daar wil ik het dan wel even mooi over hebben. Want ik eet inderdaad aaien. Ik heb dus 3 tot 4 keer te volle
dioxine in mijn lief krijgen? Wat? Ja, nee dus, want... Nee, zul je dat ik mijn oren aan krijgen? Nee, want het hangt niet van de eieren af. Het hangt er vanaf wat iemand binnenkrijgt, zowel in zijn eieren, maar ook in kaas en melk en room en vet vlees en paling. In de week. 4 wijn in de week. En als je het gewoon uit de winkel kijkt, zit het er net in. Nee, klopt. De eieren in de winkel zijn schoon. Tenminste, als ze van een groot bedrijf komen, dan wordt daar heel goed op gecontroleerd. Dat Sousa, ja, oké. Nou, die discussie door van nou net. Ja. Dan krijg ik dus de volle binnen. Ja. Wat zou dat met mijn lief doen kunnen? Op zich doet dat met het lijf niet zoveel. Bij mannen is het zo dat er invloed kan zijn op de kwaliteit van het zaad. Dus dat kan betekenen dat iemand moeilijker kinderen kan krijgen. En bij vrouwen is het zo dat het invloed kan hebben op de schildklier. En die schildklier die functioneert eigenlijk nog vrij normaal. Maar dat kan dan weer invloed hebben op de hersenontwikkeling van kinderen die zij nog krijgt. Dus een zwangere vrouw die moet er goed om denken? Ja, maar ook voor die tijd. Want die dioxine die blijven heel lang in het lichaam zitten. Dus die hebben, als je ze als 15-jarige of als 10-jarige binnenkrijgt, nog steeds invloed wanneer je op de 25e zwanger wordt. Oké, duidelijk. Tenminste, voor jou is dat duidelijk. Maar er zitten nog een heel mensen te zien, die hebben die aan jarenlang, misschien wel 20 jaar lang eten. Ja. Zoals wat iedereen. maakt die nou wel? Niks. Je kan er niks aan doen. Je kan hoogstens zeggen, in de toekomst willen we graag dat die hoeveelheid dioxine die mensen binnenkrijgen, dat die gaat zakken. Dus tot nu toe is er geen ramp. En het feit dat we dit nu gevonden hebben, betekent ook niet dat er een nieuw risico is. Maar we hebben nu zicht op een risico en we willen dat risico geleidelijk aan verminderen. Maar dat begrijp ik niet, want er hebben kennelijk iets, misschien in de 4 verliezen hebben mensen speel verbaand. Is dat uit Zuidelen oer het loon, daar zit dioxine in. We kunnen toch net heel Friesland aangraven op nee, maar dat hoeft ook niet. Maar iemand die dus nu zegt, ik wil graag minder dioxine binnenkrijgen, die kan erover nadenken wat hij in zijn eten binnenkrijgt. Dus bijvoorbeeld al die vette dierlijke producten, vis, vlees, zuivel en eieren. En daar kan hij dan minder van eten. En als hij zelf kippen heeft, dan kan die zorgen dat die kippen op schone grond lopen. Dat ze gevoerd worden bijvoorbeeld in een kippenstal met een betonnen vloer die regelmatig schoongemaakt wordt. En dan gaat de hoeveelheid dioxine maar daar ben ik bij One, of bij Hin, waarvan de business die is boetenroen, is dioxine vol. Hoe kan dat? Nou ja, het probleem is dus dat het heel erg verschillen kan per locatie. En kippen die gewoon maar buiten lopen te scharrelen, die kunnen heel veel dioxine binnenkrijgen. Maar, conclusie, alleen steenlitten of toch nee, gewoon eieren eten, maar er goed over nadenken of je nog in de leeftijd bent van ik wil kinderen krijgen. Of de eieren die je aan de kinderen geeft. En dan even nadenken over... willen we daar een beperking op? En dan niet alleen op de eieren, maar op het hele voedselpakket. Dus inclusief die melkproducten en die vleesproducten en die vis. Ja. Want daar kunnen net zoveel dioxines uitkomen. Oké, nou dit krijgt nog een stukje. Bedankt in ieder geval voor nu. En succes met het onderzoek. Oké, graag. Bedankt. Ja, voordat we verder gaan met het volgende onderwerp, wil ik jou even wat zien laten. Want dit wie Friesland een ierlien. You know what? Center of the world. It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Ja, en dan zocht die vrouw er heel ons uit als nou. Ja, want we hebben krek een peer van de warmste januarisdagen eer achter de rug. En toch praten we de jongehoer is. Onleiding is een thema-uitjefte van het blad Friesland Markant. Dit is hem. Is, Tiet, Sahiti. En die rollen vanmiddag van de Parse. Klaas Jonsma, uitjouwer van dit blad. Welkom. Bedankt. Wij kennen hij als een man die een spektakel verzwaart dat het wetter gewoon wetter is. Dat het net bevezen is. Wat heeft er nou in één keer mis? Nou, eigenlijk is dat is het bij mij vol het jepper. Dus ik ben een mijn jonkje. Dus zei dus met mij, ik misschien 4 uur hier. Toen zette ze me op houtjes op de ijs. Eerst jammer je vanzelf dat ze verschrikkelijke koud weer. Toen zei ze, ja, moest maar rijden, dan was het wel warm. En zo begin je dan te rijden. En zo ben het denk ik
tienduizenden, honderdduizenden bijen je begon te rijden. En nou, ja, ze wat ouder. En na al dat scootjesielen, ben ik opnieuw erin doekt, mijn redacteur Jacob. Ja, want vooral, dat wie je voor, hè? Dat wie dit daar, blad. voor dat blad. Maar dat moet natuurlijk in de winter over ijstijd gaan. En ik ben eigenlijk verbjuisterd wat ik allemaal net wist. Dat ik net wist hoe dat zie. Nou, neem eens een voorbeeld. Nou, ik wist net dat wij een vereniging van ijsbestrijding hadden. Dat zit Roosendaal, dat wist ik net. Ik wist net dat haast alle dorpen een vereniging van dorpseenden hier. Om dorpseenden. Om een werkiepen te houden, zodat de Lietse boerkes, die het zien kei hier, ik in de winter, die kei haar 80 liter per koe per dag aankomen. 800 liter. Voor een Liets boerke. Daar moest je een werk voor hebben. Om het werkiepen te houden, moest je dwarp zijn. Ik wist net hoe dat zit. Dat ijswegen centrale Weststellingwerf. In jongen Ja, maar dat ding even. Dat moet even goed voor de camera. Zal ik hem hier even voor zetten? Ja. Voor de camera. En dit is het mooie. Deze het als enige ICW. Die horen het alger IWC. En net omdat ze dyslectisch zijn in een stellingwerf, maar dit betekent Weststellingwerf. Ja, ja. Ik wist helemaal net hoe dat alger ziet. Nou, ik ben van die ene verbazing in de oren gekomen. Alles in dit boek, Friesland Blokkaat, hier staat om... Ja, waar is het eigenlijk voor? Is het voor mij gewoon bij tafeltje te hebben? Nee, ja, natuurlijk. Lezen, plezierig in. Het is ik, als je denkt, nou, het is allemaal veilig, klaar, we rieden wel wat, dan kunnen we dus 13.000 ongelukken hebben. Dat hebben we flink hier. Dus hoe kan je het veiliger krijgen? En waarom in een vatten nou een schip de Wester, dat mooie is, waarom doet die Roosendaal? We zullen even naar Klaas Roosendaal. Aan de andere kant van de tafel kom je er nooit tussen, hè, dat hij ontwikkelt. Nee, je bent van de ijsbestrijding. Je bent een man die er eigenlijk verzwaging maakt alle willen die wij hebben in Friesland. Rieden, je maakt dat dwars erheen. Wat is jouw taak in de winter? Ja, er is een economisch belang. Ik ben vicevoorzitter van de Fries-Groningse Vereniging van IJsbestrijding. En zoals de provincie en de wegenbeheerder ook de wegen strooit, zo wordt natuurlijk op het ijs gebroken, op de ijswegen. Nou, natuurlijk, ja. Dat mag kennelijk. Zolang dat economisch noodzakelijk is. En dat is gelukkig niet overal noodzakelijk, maar vooral op de vaarwegen. Die leiden naar Heerenveen, Drachten, Sneek, het Van Haarsma-kanaal. Dat zijn zeg maar de 4 grote Friese industriekanalen. En aan die kanalen zijn bedrijven gevestigd zoals Agriferm, Friesland Campina. En die zijn natuurlijk afhankelijk voor een groot deel van vervoer over water. Ja, want je geeft mij een beetje trap, hè? We hebben toe dat als het echt mooi, echt lekker chock is, hè? Dan kom je hem. Want dan moet je het net dichtvriezen hier, maar dan moet die grote vracht... Al eerder, we beginnen met een vaarverbod af te kondigen. Als het water, hè, als de berichten zo zijn, en tegenwoordig weten we dat wel ver van tevoren, van, dus er gaat ijs komen, schaatsenijs. Dan zijn we al heel vroeg, zegt de gedeputeerde, nou, het wordt wel tijd om een vaarverbod in te stellen. En daar adviseren we ze dan in. En samen met de Friese IJsbond en het Wetterskip spreken we dat dan af. En nou, dat is dan voor de overige vaarwegen, zoals we dat noemen. En dat geldt dan nog niet op die grotere industriekanalen. En naarmate het langer gaat vriezen, blijft die behoefte voor de aanvoer van goederen wel aanwezig. En wordt op die kanalen het ijs, terwijl er op de rest van de vaarwegen nog een vaarverbod geldt, wordt op die kanalen het ijs gebroken. Ja. Door ijsbrekers die wij als provincie en als vereniging onder contract hebben. En dat is nodig vanwege de economie, neem ik aan? Ja, vooral vanwege de economie. Dat doen we niet voor de lol. Want ja, ook schippers die schaatsen graag. Maar in dit geval moeten ze hun vracht kwijt. Waarom voest dit zo'n fascinerend verhaal, Klaas? Nou, ik wist net waar bepaalt nou wat wanneer. Wat doet nou het wetenschap? Die mat al betiet, die is nou al aan het melden. Om uit te melden al dat rijnwater. Omdat als een keer er een mielverbod komt. Dat gaat vooral aan het vaarverbod. Om dan het water leeg te hebben in de grond. Dat die boeren er later net al gelest van hebben, dat er net heel iets warm water op dat maar even dat vrachtverkeer. Nou, en dan dat vrachtverkeer. Zo, ik ben een beetje man van skippers. En als rieder heb ik me vroeger nooit, besefte ik nooit, hoe ramp het is dat je 3, 4, 4 weken 0 vertjeeën. Ken je hem niks uit het Prinses Margrietkanaal of Van Haarsma-kanaal volgens dichtluidt? Wat betekent dat voor Friesland?
Voor de economie? Ja. Nou, dat zou een ramp zijn. En we houden dus ook zo lang mogelijk die kanalen open. En het kanaal waar we het eerst stoppen, dat is natuurlijk naar Drachten. Ja, een beetje vanwege het schaatsbelang van Jennewoord en omstreken. Ja, want daar wil ik het eigenlijk blijven. Maar je hebt geen maak je zin hoor. Wat zeg je? Nou, maak je zin hoor. Maak uw zin af. Nou ja, daar is het belang zo groot dat we wel eens een schipper betaald hebben om in Drachten te blijven liggen en pas na het weekend te vertrekken. Ja, maar het gaat ook wel eens mis. En daar hebben wij beelden van in 2009. Oké. Juster, snijn, alle mensen, meer dan 1000 mensen hier in Jennewoord. En die willen de roer. En dan moet ze zeggen, nee, sorry, het kan niet. Nou, wij wilden vandaag gaan schaatsen hier, omdat we gezien hadden dat het zaterdag een mooie tocht was. We dachten, nou, dan is vast maandag ook wel mogelijk. Maar helaas. Ja, helaas. Ja, het wie 2010, maar 2009 wie er een verval bij Jennewoord. Toen wie de mensen heerlijk ontrieden. En toen kwamen er in één keer zo'n gigantisch skip terug in. Balio dan, dat gebeurt? Ja, dat is jammer, want daar was voor die schipper kennelijk wel een noodzaak, maar het was een leeg schip. Dus ja, die vracht had misschien ook nog wel ergens anders vandaan kunnen komen. Dat was toen een zandschip. Maar die schipper had dus wel een persoonlijk belang. We zorgen hem nou op de beelden, hè? Daar luidt hij. Wat zo zwaar woog, kennelijk, dat hij het nodig vond om daar door te varen. En ja, wij proberen in overleg met die schippers natuurlijk altijd beide belangen te dienen, maar dat lukt niet altijd. Klaas, mooi verhaal. In het tijdschrift in 32, bij Top en 12, gebeurde dit ook. Ja, en meerdere mensen echt leuk. Meerdere keren mensen Brian Roer en het is zelfs de Friese IJsboen is mij oprichten. Omdat er een schip torpedeerd is, door mensen gebombardeerd. Het man Dat moest wie vlechten. hè? Ja, dat wie met stien. Zelfs de boer die ernaast was, die zei... de stien nou binnen, dan breek je mijn plaats maar uit. Dat kon doen nou makkelijk, want dat zit natuurlijk wat met liem vast, die stien. Maar dat wie doet zo heftig tjemmekoor. Die kwam bij de politie in Snits, die schipper. Die waren ik net geholpen. Dus die moest het weekend in uur pas. De mens konden er jou zijn agressie op die man op. Maar dat moest begrijpen. Daar uit de zuidkant van Top 12 lijst helemaal isoleerd in de winter. Dan kost alleen nog oer ijs een beetje in Snits komen. Die mensen gewoon rijden. Ja, emotie. Nog volle meer in dit tijdschrift. Helemaal vol met Wanneer emotie. luidt het in de winkel? Ja, het van oude moen, denk ik. Hè. IJs en wederdienende, zeggen we dan. Heren, tieren dank voor je verhaal. Ja, in de winter, we blijven even bij het thema winter. Zitten we voor de televisie of we lezen een goed boek. Maar je tiets vertelde de meesten ook hoor volksverhaal. In Bient willen we deze traditie graag in ere houden. En daarom vregen wij masterverteller Douwe Kootstra om zijn mooiste verhaal voor het lucht te hellen en Marius te delen. Het moet meer dan 2 uur liefwest dat er in Friesland een hele verneemde reetridder weer. Adam Jetter. Hij heeft een achternaam, maar net één koerie achternaam. Ze nemen hem naar de sport dat er zijn uitblonk. Reetridder. Adam Hutridder. Het oerl dat Adam verschijnde, had het nou in Greensland wie in Friesland Drenthe of Overijssel. Hij zette altijd al met het gouden horloge, zilveren tabaksdozen of die enorme side spek. Wat jouw Adam uit Friesland verschillend zeggen aan de start in zijn karakteristieke lange onderbroek, dan weer de rest kansleers een tweede of een derde prijs. Hij kwam met de woorden trouwens dat het weer een voel mansje. Nou, deze Adam Hutridder gaat op een dag in een knappe winter, door wie er nog knappe winters, koning Roefbut had Friesland stevig tussen de kiezen. Die gaat op een dag te praten over ijs in de richting van de Jeddammen, achter Jennewoord, bij de Veenhoop zal ik nog. Het gaat dat het sliet jaagt, want de baandel is er mooi terug, te leidt hies de ijs. En hier is de Samar. En hoe gaat het zo'n dag? Je hebt elkaar in lang net troffen. En schouwen wat noffelijk om een hut en praten een piepvol. En smoken een piepvol, een pansje van dit, een pansje van dat. Nog wat eten, nog wat drinken. En in één zocht Adam dat eruit uit. En hij werd zuur wat kjell en zei bliksem piepen.
Ik voel bij Jos geen idee waarom, maar dit slag het net, het is al skimmerig. De gastheer pakt zijn lamp en zei: boeten hing het straks en nog volle gruttere lampen. Het is volle mannen, dus geen enkel probleem. En Adam is zo goed net of je bloed nog te eten. En krijgt 2 enorme borden vol bruine bien, woordbien met dik spekvet en stik en spek. Inhouden moest hij, zei de gastheer, dank est rieden. En zo is het. En als Adam onderbindt, is het in die alle geel lucht. Een prachtige nacht. Stil, uit een trog, batst een skoorvarm uit en het lood van redens op ijs. En de hemel, het verwulf, of binder handvol glittertjes in ongooid. Het is een en al ster. En daarachter de machtige lampen, het machtige vuur, de mannen. Het gaat verwonder. Lange slagen, warm worden, warm bluwen. Mooi verroer, rieden, skekken. Links, rechts, geen mens op de baan, elk had de warmte zocht van hut of bed of bedstee. Maar dan, in een zocht Adam, er in een vierter rechts wat in het rijt staan. Het ligt een hokje of een moontje, het wie de hinderreis net. Ja, spannend. Morgen het vervolg van Adam de Hutrieder door Douwe Kootstra. En dan weer vanuit het Scootiemuseum in Jennewaard. Hij heeft nou echt een mooi eigen verhaal te vertellen in lieken nog 1000 woorden. Mail dat dan naar bient@omroepfriesland.nl en waar wit winnen jou dan een verfilming van dat verhaal in Bient. Meer informatie ook op Facebook en op Twitter. Ja, we blijven in het verliezen, want we gaan even waarom naar de tijd dat het eten nog makkelijker waard. Zonder de luxe van gas of inductie rijdt de spanning aan. Die woe namelijk graag zien dat het petroleumsteltje waarin de keuken waarom komt. Ja, rijdt ze. Dan heeft het een peer mijn naam. Ik heb een peer mijn naam. Bist een man met een missie? Ik ben man met een missie. Ik wil Joet introduceren we de revival of het petroleumsteltje. Hij heeft een prachtige mooie naam trouwens. Ja, ik heb een hele mooie lied in mijn naam. Die weer van mijn mem. Deze grote, die is van Brecht. Die heb ik even maar Brecht? Brecht die de buurvrouw op jouwer. En Brecht die doet in styling, dus die snapt helemaal precies hoe dat zit met petroleumsteltjes. En hier, ja, dit is mijn eigen. Maar fjouwer. Hoe oud? Nou ja, dat heb ik geen idee. Maar het wie in ongeveer 1900 toen de meesten net begonnen. Het krijgt wat size. Geen gas, geen elektrisch. En de lampjes branden erop en je kon erop eten sieren. Maar ik weet nog van die petroleumsteltjes. Misschien dat ik een paar keer roekt heb. Stilt altijd zo. Ja, ik roek nog alleen nog die vlees. Ja, dat klopt. Nou, eventjes over de petroleum. Bij ons op een jaar hingen we Samme Steenstra. Die namen wij Sam Oil. En die bracht het petroleum. En nou, het roekt wat, maar ja, dat had ik wat nostalgie. Maar ik ga hier lampenolie in zetten. Dus je kent ik op lampenolie doen, ja, en dan krijg je ja, wat nog wel goed, dat roept net zo voor. Nee. Maar dan was het waarom mooie reden. Want de reden deze kut. Ja, doe dat maar. Zo, nou, ik ga hier het petroleum stellen en hier leidt sucade, want dat zit hierin. En ik mag toch eventjes hier eerst heen. Ik vertel eerst eventjes wat het is. Sucade. Waarom je dat nou dat is sucade? echt lekker dikke pat vlees. Ja, en hier zit een seen in het midden. Hier zit zo'n hele seen in het midden. En de slachter neemt dat sucade omdat die seen, die liekt op sucade wat ik in koeken zit. Dus dat glazige. En als je dit ombriest en als naar de slachtertak is, dan zei je de slachter, oh je dat nou snijden willen je dat van mij 2 vingers dik snijden. Dan mag je eerst even aan de vingers van de slachter zien. Ja, want die heeft van die warste vingers. Ja, zelf. dus nou, 2 vingers dik, dus dan snij je mooi een royaal stuk snijst daar, zo. En dan krijg je maar je zien die prachtige seenje in de midden. Daar doe je zout en peper op. Heel simpel. Dan briest het even on op het vuur. Dat wordt op een petroleum. Nee, dat wordt nog net. Dan moet het stoven. Zout en peper erop. Voor de rest niks. Ombrieren. Dan komt er tomaat in, laurier en siepel. Dat blus je ook met een lekker 2 glazen rode wijn. En dan stoven. Langzaam. Maar dit ken ik thuis, hè? Dit maak je ik ken thuis gewoon een pan op het vuur zetten en dan staren gewoon en dan pekerieren. Nee, dat is niet, want dat gas dat gaat volle hudder.
Dat het volle meer gang. En dit heeft trouwens ik wat nostalgie, dat is een oorverhaal. Maar dit gaat nog langzamer, nog zuiniger. En waarom had het staan? Nou, als het heel stadig ondoost, dan trekt dat vet, die sucade, Ja. of Bagelix, of wat het dan niet maar roos is, dat trekt ze mooi door dat vlees heen. En ja, dan krijg je een heerlijke zefte smaak. De saus krijg je in het begin al. Het is haast super snotterig de oer. Ja, want wij maaien bij ons thuis net hoe dat vel. Ja, dat erop zit, dat zit vel, Lekker. snijdt er even af. Maar de het is een functie. Het heeft een functie, want het wordt zefter ervan en lekkerder. En ja, sommige mensen zo denken van ja, nou kennen wij dat net meer zo lang volgje. We hadden op side zetten hè, van de omloop. Dus daar zit de receptuur op. Ik maak sneuren, hij krijgt vreun. En dan maak ik boef of buf, boerenjong. Hoe zei je dat? Ja, Kun je dat exact dat zoek ze wel. En het mooie ervan is, daar kun je gewoon een bewaren in. Hè? Want het is zo zuintjes dat het giet echt prima. Het brandt net aan, maar ze het wel op een heel zacht kousen zetten. Ik ga nou even één tip. Hè? Want Nou. deze ding, die ken je ook keepje. Waar dan ik maar rommelmerken, maar. Eén ding maar even checken. Die wieltjes met checken. Want als dat radertje steken is, ja, dan gaat het lontje net meer omheen en omleeg. En die lontjes meer vaak dan uitdroegen, omdat het jaren net bruikt is. Nou, dat is net zo slim, want dan zet het gewoon weer eventjes in de lampolie of in de petrolie. Dat is nou het leukste natuurlijk. En die kousjes, die kerst bij u is bij Brattinga, die het ze wel op jou. Nou, er binnen vast wel meer winkels van. Nou, ik steeds moment prem, want ik wil wel proeven. Daar heeft wel wat maken. Het roept ook griezelig lekker. En ik heb je niet nog. Dus misschien een beetje heerlijk indampen. Dat verschrikkelijk lekker. Nou, als het dan nog iets kent, kun je wat vertellen over waarom het nou een trend is. Is dit nog hip, precies, maar onder de hippe mensen in Nederland en in Friesland misschien? Het gaat er vooral om, maar ze even zien. Het gaat er vooral om dat dat stukje vlees, hier krijg ik al volk in herhaling, maar dat het mooi zacht is. En doe je dus zo langzaam gaat, dan gaat het goed. Zie, hier heb ik nog een verrassing onder. Ja, maar ik wil hoe de trend hè. De trend. Wat is de trend? Dat is de trend. Signalist het nou? Of is het iets wat... Nee. Van een slow cooking apparaat en dergelijke? Slow cooking is al heel lang. Dat is al heel lang, beste vriend. De slow cooking is al heel erg lang. En ja, dat wordt een trend. Oh. Het zakken te terug, of nee? Ja, dit is sasseft. Ja. Wanneer is het maken? Nou, dit het trouwens, dat heb ik net verteld, maar het staat 4 een heel uur op, hè? 4 een heel goed. Dus ben je vanmorgen betiert begonnen? Ja, ik kan het gewoon bewaren en ik kan het gewoon niet horen wat ik kwam. En het is juist die tomaatjes zitten er nog in en de siepeltjes zitten erin. Even zo'n parken erbij, dat komt minder, of nee? En die parken zijn stekstoofd. Ja, die kerst ik mooi stoven op zo'n Pieter. Ik let het nog even station. Ik weet niet of de camera het nou pakken kan. Nou. Dit is het eten. Ja, dit is hem oprecht lekker, ja, of net? Ik eet alles op. Rijdt sorteren. Graag niet. Komt er nog weer zo'n lekkere trend hoor? Nou, wij volgen de trends en wat ze er binnen, dan zal ik ze je vertellen. Oké, dus ik voor de vegetariër, dit ken dus ik. Heerlijk. Slow cooking. Ja, dit wie bient. Zorg even op onze website voor de recepten om dit te maken. En ook voor de oproep die je krijgt. Morgen ben we er weer en een hele noffelijke jong verder.